Het vonnis van de rechtbank wordt vernietigd en er wordt opnieuw recht gedaan. Verklaart niet bewezen dat de verdachte het primair, subsidiair en meer subsidiair te laste gelegde heeft begaan en spreekt de verdachte daarvan vrij. De Friese verdwoen in 2010 en zijn lichaam is neervoen. Zijn 39-jarige Turkse huisgenoot wie al in 2013 veroordelen ta 12 jaar vezennisstraf. In afwachting van het hege beroep wie de man in 2015 vrijlitten en doe uitzet naar Turkije. Het Openbaar Ministerie hier 2 weken nog een vezennisstraf van 12 jaar in de verdachte eerste voor deerslag. Het zal voor velen wel verrassend zijn, te meer ook omdat de verdachte niet op de zitting was. En de raadsman zich ook kort voor de zitting had onttrokken. Maar het Hof heeft alles afgewogen en is van oordeel dat er onvoldoende wettig en overtuigend bewijs is voor een bewezen verklaring van hetgeen te laste is gelegd.